En ik onderwerp alle andere familieleden. Het is al aan live.
necesito capito que ya no le podemos hacer nada. Ay, gato. Ja, die snoer. Met die snoer, ik kan er niet van doen. Beste mensen, goedemiddag. We willen samen met de familie wjinaldum vast naderen op deze dag. En we naderen God niet met blijdschap in het hart, maar met verdriet. We weten dat de dood door God zelf is ingesteld. En zijn Zoon Jezus Christus heeft door zijn kruisdood de dood overwonnen. Waardoor hij de sleutel van de dood en het dodenrijk in zijn handen heeft. En God die het leven geeft, hij neemt het terug. En daarom zullen we hem vragen om kracht en troost. En die zekerheid dat hij ons aanhoort en van ons mag overnemen. We beginnen deze dienst daarom in naam van God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. Genade en vrede van Christus Jezus zijn met u allen. Amen. Mijn naam is broeder Erwin Huisraad van de Zaal. Wij zingen met elkaar van gezang 13. Welk een vriend is onze Jezus die in onze plaats wil staan. 2 versen. Welk een vriend is
zwaar belast beladen. Hemelse Vader, God van trouw, benaderen voor u. In de zekerheid dat u ons aanhoort. Heer, we nodigen u uit als de stille naamprediker in ons midden, Heer. En we leggen onszelf in uw handen. We leggen de familie wjinaldum in uw handen, o God. Heer, want ze hebben uw troost en kracht nodig om moeder zo meteen naar haar laatste rustplaats te begeleiden. Heer, raak gij de harten van ons aan. U kent ons zitten, u kent ons opstaan. Niks en dan ook niks van ons is verborgen voor u. Het leven van ons is uw bezit. En wanneer het u behaagt, dan roept u terug. En zo heeft het u behaagd op 84-jarige leeftijd uw dochter naar huis te brengen. En we zijn hier rondom het onzielig lichaam. Kom in ons midden. Doorwaai ons met uw heilige geest. En mogen dat licht van u, uw Zoon Jezus Christus, ons allen overschaduwen. Neem van ons over. In onze zuchten, in onze tranen, in ons verdriet. Zo bid ik en vraag ik u. In naam van God de Vader, God de Zoon, God de Heilige Geest. Amen. Een trouwe vriend woont in de hemel, lied 20, 2 vers. Lees eerst de dagtekst van 14 november, de dag van overlijden, en de dagtekst van vandaag. Druppel hemelen van boven en laten de wolken gerechtigheid doen neerstromen. De aarde openen zich, opdat het heil ontluiken en zij daarbij gerechtigheid doen uitspruiten. Ik, de Heere, heb dit geschapen. Druppel hemelen van boven en laten de wolken gerechtigheid doen neerstromen. De
aarde openen zich, opdat het heil ontluiken en zij daarbij gerechtigheid doet uitspruiten. Ik, de Heere, heb dit geschapen. Jesaja 45, vers 8. En het leerwoord, zie nu is het de tijd des welbehagen, zie nu is het de dag des heils. 1 Korinthe 6, vers 2. En de tekst van vandaag, 23 november, is niet mijn woord zoals een vuur, luidt het woord des Heren, of als een hamer die een steenros vermorselt. Is niet mijn woord zo als een vuur, luidt het woord des Heren, of als een hamer die een steenros vermorselt. Jeremia 23, vers 29. En het leerwoord. Terwijl zij baden, werd de plaats waar zij vergaderd waren bewogen. En zij werden allen vervuld met de Heilige Geest en spraken het woord Gods met vrijmoedigheid. Terwijl zij baden, werd de plaats waar zij vergaderd waren bewogen. Zij werden allen vervuld met de Heilige Geest en spraken het woord Gods met vrijmoedigheid. Handelingen 4, vers 31. En het lied, Heilige Geest, wie's kracht mij tot Jezus bracht, mij de weg der waarheid leerde en mij zondig hart bekeerde. U zij dank, gezegd tot in eeuwigheid. Tot zover de dagteksten. 19. Dresimi Yumidatra, Dresimi, 2 versen. Jacoba Filette Silva. We noemden de laatste tijd alleen maar Jacoba hoor.
vroeger hield ze niet van die naam. En nadat ze gevraagd heeft van, noemen jullie me Silva? En als we Jacoba zeiden, gaf ze toch antwoord. U heeft het al gelezen, de dochter van de moeder en de vader, wie de moeder was en wie de vader was. Heb u al gelezen en gehoord? Nog een keer. Nou, ze is de dochter geweest van een wjinaldum, Albertus wjinaldum. Dat was de vader en de moeder was Ferdina Madonna. Zij was weduwe van Desiree Ruel Olenski, onze vader. En ze heeft 7 kinderen gehad. 4 meisjes, 3 dochters, 3 jongens. Toen ze het eerste meisje kreeg, dat ben ik, kwam Linda, mijn zusje, daarna. En toen kwam Mavis, de derde. Zei ze steeds tegen mijn vader, ja, je hebt een kind in jou, maar ik wil ook eentje hebben. Toen kwam Mavis. En na Mavis is haar opgekomen, dus ze waren zo blij dat ze een jongen had. En toen moest ze haar ook voorschrijven, kwam hij, die zegt ze, man, joh, man, ja, gooi voorschrijven van Juan Bobby. Want toen kwam Heidi en toen moest haar ook even bij oma Telly, oudere zus van haar moeder, die al de bevallingen heeft geleid in de familie. En zo kwam haar ook bij oma Telly aan, zodat ze Heidi kon zoeken. En toen kwam Iwan, tweede jongen. En ze bleef maar klagen, ik wil ook een kind in mijn man, want je hebt 1 in jouw man. Want hij werd in juni jaren. En Linda kwam ook in juni, werd in juni geboren. Dus Linda was ook haar zijn man. En ze bleef maar klagen. Ja, want je in me doen, je kwam in je mond. En toen kwam Iwan. En ze raakte toen zwanger, dacht ze krijgt niet meer. Ze alles gelaten zoals het was. En toen raakte ze zwanger van Daryl, de jongste. En ze heeft die hele zwangerschap gehad. Niet dat we nu op een ambtje mogen zien. Niet weten dat dat kind in haar hand geboren zou worden. En dat is haar jongste zoon die alles altijd voor de heeft gedaan. Alles wat er gedaan wordt is Daddy heeft op bed gemogen, want Daddy heeft dat gedaan, Daddy heeft dat gedaan. Daddy heeft ook alleen maar koeienmelk gedronken, wij moesten het gaan sjouwen. Het mooie van dit verhaal, met ons, mijn moeder was krachtig vrouw, een stevige vrouw, echt een stevige vrouw. Wat zij wil gebeurt er, maar mijn moeder was een toffe vrouw. Ja. Weet je, dat is iets wat ik nooit vergeet. Zoals, ja, daar kwam iemand aanlopen. Zo was mijn moeder. Ja. Maar de eerste 6 kinderen had ze alle kracht om soms wel een pak slagen uit te delen, weet je. Maar toen Daryl kwam, toen Daryl op een gegeven moment wat ouder werd, had ze die kracht niet meer. Dus ze wilde Daryl een keer een pak slagen geven. Daryl pakte haar hand zo van, wat doe je? Weet je, zo. Gooi me vrek, hè? Vrek, het woord vrek. Mijn moeder die gebruikt dat woord zo vaak. Maar dat was voor haar het moment dat ze die omslag maakte in haar hoofd van oké, dit is de laatste keer dat ik mijn kinderen een pak slaag wil geven. Dus dat was het einde. Vandaar dat zij en Daryl 2 handen op 1 buik. Ja. Dus dat moest even tussendoor gezegd worden. Ja. Nou, en toen groeiden we op, het huis moest gebouwd worden. Ze was een spaarzame vrouw. En mijn vader bracht elke fortnight, elke 14 dagen bracht hij een envelop. Ik zag het ook met mijn envelop. En uit dat envelop ging de helft op een spaarrekening. En de helft gebruikte ze de hele maand. En elke maand is dat gebeurd, spaarden ze. Tot op een gegeven moment het huis geschilderd moet worden. Toen zei ze, deze kom schilderen. Ik zei, deze kan dan ook wel even money. En toen heeft ze in die kledingkast waar ik altijd die sleutel voor moest vasthouden, niet weten dat daar de DSB-bank in zat, daar kwam dat geld eruit. Toen is het aan mijn vader gegeven, deze tak, zie wat je vindt aan money. En dan envelop gegeven,
vanaf 14 dagen. En dat is waar. Zei mijn vader. En toen zo werd het huis geschilderd. Ze was heel spaars en ze was staan vasten. En als ze bezetten van dat zou ze doen, dan moest het ook gebeuren. Dan zegt ze aan ons is Mr. Hardtime. Mr. Hardtime wil zeggen we gaan olierijst eten. Of rijst met trassie. En zo zijn we opgevoed. En we zijn er niet dood van geworden, we zijn volwassen geworden, we hebben ervan geleerd. Ik heb ook mijn kinderen geleerd, Mr. Hardtime. En dan gaan we olierijst eten. Alleen dan wel met een stukje vlees. Dat is het enige verschil. Ja. En zo is het gegaan. Op een gegeven moment zegt mijn vader van deze, we want to go, maar we want to want to de check bro baby. Het leven wordt iets duurder. En zo moest ze schoonmaakwerk gaan doen. Toen is ze schoonmaakwerk begonnen bij een postkantoor, Koelebandje vroeger. En zo is ze gaan schoonmaken en wij als twee oudsten gingen elke keer na school lopen naar postkantoor dat wij dit maken. En van post... Nee, we liepen. Ja, van Saronschool liepen we naar postkantoor. Later was het Rust en Vrede school. En zo liepen we en als we terugkwamen naar huis gingen we met de bus terug naar huis, Linda en ik. En zo liepen we. En zo heeft ze gewerkt als schoonmaakster tot op een gegeven moment. Ze is de opleiding gaan doen, kleuterleidster. Ze heeft zoveel cursussen gedaan. Ze heeft kookcursussen gedaan. Ze heeft handwerken gedaan. Bakcursussen. Ze stond echt altijd in de keuken. We hadden elke weekend iets lekkers uit de moeder met een lekkere mond. En zo is ze dus de cursus op een kleuterleidster gaan doen. En ze heeft het gehaald. En toen is ze op de Wenselschool, de eerste school, mocht ze school geven aan de kleuters. En de tweede school, de laatste school was de Srimansin school. En daar heeft ze dus tot het einde gewerkt tot ze dus met pensioen is gegaan. En ja, toen is ze daarna leuke dingen gaan doen. Ze is gaan reizen. Ze kwam heel veel naar ons in Nederland. En het was heel leuk. Ja, tot op een gegeven moment, ja, 2008 geworden van ze werd verkeerd achter. Dus nu, als je telt, nu 10 jaar dat het dus begonnen is, tot dus dat we op dit moment zijn gekomen, waar ze daar ligt om het dus ter graven te brengen. We hebben leuke tijden gehad in de 10 jaar dat ik dus toen ze verkeerd achter werd, heb ik gezegd, maar ik kom met je blijven. En ik was hier ook in die tijden steeds op en af ben ik gegaan. We hebben hele leuke tijden gehad. Ik heb zelf bij die oliereis verder aangehaald. Maar we gaan olie alleen zien. Oh, hier en nog. Niet zo lang. Je moet dat maar dat die bij die zo mami. Dat heb ik ook weer dus kon ze er herinneren. Maar toen zei ze zo mami, en dan moet je naar olie. Nee, ik kon je maar ook weer daarover. Want ze hield van lekker eten. En dus zo hebben we onze tijd doorgebracht. Was heel leuk, was heel leuk. En toen ze ook voor het eerst 2012 heb ik er ook 6 weken genomen. Bij het ouderlijk huis, zo is precies dat mijn vader dat huis gebouwd had. Mijn vader heeft 3 huizen voor mijn moeder gebouwd. 1 Stellenstraat, die eerste wist ze niet. Stellenstraat wist ze nog wel. En die, naar papa bouwen, also wist je maar naar 3 also papa bouwen. Dat kon ze ook nog vertellen en dan liet ze me zien die tawiri moest plukken, want ze kreeg op toen ja ingebroken is, want het is op het erf. Weet je, dus dat soort leuke momenten hebben we gehad en later zag ik ook dat het minder werd, dat de dementie toenam, de hersenen stierven uit en dat mijn moeder kind werd en ja, zo is ze een beetje gaan afglijden. Tot op een gegeven moment een beetje. En dus ik heb een paar dingen voor me opgeschreven. Schoonmaaks hebben we gehad, kleuterlees hebben we gehad. Misschien kun je nog iets vertellen hoe zij en pa begonnen. Oh ja, ja, ja. Want dat heb ik mijn vader, toen ze gingen vechten, met Bouterse Brunsweg, toen is mijn vader naar Nederland, want hij was echt een binnenlandse man. Hij ging jagen, vissen. En hij vaarde langs bergen daar waar mijn moeder stond aan de waterkant en hij zag er.
En hier wordt moeilijk. Je zit nou daar weer. En Nee, dat hoort er niet. oké. En nou, van dat moment was er één zus tussen, dus die hij benaderd heeft, dus die brieven over en weer gingen brengen. En hij hield ontzettend veel van die ene zus. Ik kan er Alles met was- niks aanwijzen. Zij bracht die brieven voor ma en pa over en weer. Telekisi asan klepong, dat die asan klepong, ze heeft haar werk goed gedaan, daarom was hij haar lievelingsschoonzus. Dan een paar botten, daar hebben we actie om de hand, of tegen de ouders, ze zijn de ouders om de hand gaan vragen van moeder. Want als je nou wat als je werkt en dan had ik vraag, een paar botten binnen alleen puro. En zo heeft die ma ontmoet. En ja, dan de Aki heeft goed werk gedaan. Daarom zijn ze even voorgekomen en alle leuke dingen erop doen. Ja, dat was mijn moeder, die was straks de gaan brengen. We hebben dus geluisterd naar de biografie van de overledene. Wij antwoorden hierop met die 25. We will have your mama, we have een true mama, we will love you so te, loku no adede. Deze moeder voor ons betekent. Ze is
is een fantastisch mens geweest. Ze heeft het heel goed gedaan. En ik zeg, ze heeft het ook perfect gedaan. Beter zoals ze niet moeten. Omdat ze mens is. Maar een mens is niet volmaakt. Maar God is volmaakt. En daar ben ik ontzettend dankbaar voor. Ze is tot het uiterste gegaan zoals u zo'n beetje gevolgd heeft wat er allemaal naar voren is gekomen. En ik vind het ook fijn en fantastisch om haar de laatste jaren tot hier aan toe heb mogen meemaken. Voor wie ze eigenlijk was en is geweest. Dat heeft mij zo geïnspireerd. En tot mijn hart geschud. En dat ze mij ook haar Bijbel heeft overhandigd. Ze zegt, meer heb ik niet voor je. Dit heb ik voor je. En ze gaf geluk. En het moment toen ze me het gaf, voelde het voelde alsof er iets door mij heen getransformeerd werd. Dat heeft me ontzettend goed gedaan. En zodanig aangesterkt dat ik ben gaan begrijpen waarom ze de keus had genomen. En ik zeg niet zomaar een keus, maar het is een radicaal keus geweest. Dat ze de stap genomen heeft om te zeggen van, ik ga God dienen. Want God dienen is een keus die je maakt. En niet zomaar. En God zegt, hij wil het met heel je hart. Heel je ziel, heel je kracht en heel je verstand. Om dat verstand, die bewustwording, moet kunnen ontvangen en het moet kunnen doordringen wat het is om God te dienen. En in die hoedanigheid heb ik haar meegemaakt als moeder. Dat heeft me zo geïnspireerd en me zo aangesproken, wil ik zeggen. Ik wil God daarvoor een applaus. Ik kan hem haar niet meer geven. Ze is hier niet meer. Maar ik zeg, het is onze verantwoording, onze plicht. En ik ben u allen ontzettend dankbaar daarvoor dat u ons niet in de steek hebt gelaten. Ik vind het zo fijn. Ik wil niemand tekort doen. Maar toen ik deze mevrouw binnen zag komen, u mag gaan staan. Ja, u mag gaan staan. Het is een mevrouw. Ik stuurde me vaak als er een boodschap ik was, ze zeggen ik was voor de mooie familie, ik wist niet wat voor de mooie was. Maar ik moest gaan, ze stuurde me overal gaan dit doen. En ik wist deze mevrouw Kramer was de beste collega. En ik zag het net binnenkomen en het raakte. Ik zei, ik dacht van, ze is er alleen. En toen ik er zag en er weer die herinneringen kwamen weer naar boven. En dat heeft me ontzettend goed gedaan dat ik u mag zien bij haar mevrouw. Het doet me heel goed. En ik ben God ontzettend dankbaar voor. Lieve mensen, ik draag u niet op, maar ik vraag u alle respect op. Laten we bij God groot maken. Onmisbaar, want hij was in Europa, maar hij was mijn oom. Gaat u staan? Hij was onmisbaar. Ja? Ja. Je hebt niet steeds aan. Ja. En op welke tijd en ontijd. Met
lees vanuit Mattheüs 11. Johannes 11. Er was iemand ziek, Lazarus van Bethanië, het dorp van Maria en haar zus Martha. Maria was het die de Heer gezalfd had met mirre en zijn voeten met haar haren had afgedroogd. En haar broeder Lazarus was ziek. De zuster dan zonden hem bericht: Heere, zie, die gij lief hebt, is ziek. Toen Jezus het hoorde, zeide hij: deze ziekte is niet ten dode, maar ter ere Gods, opdat de Zoon van God erdoor verheerlijkt wordt. Jezus nu dan had Martha en haar zuster en Lazarus lief. Toen hij dan hoorde dat hij ziek was, bleef hij daarop nog 2 dagen ter plaatse waar hij was. Daarna echter zeide hij tot zijn discipelen: laten wij weder naar Judea gaan. De discipelen zeiden tot hem: Rabbi, onlangs trachten de Joden u te stenigen, en gaat gij weder daarheen? Jezus antwoordde: gaat er geen 12 uren in een dag? Als iemand overdag loopt, stoot hij zich niet, omdat hij het licht van deze wereld kan zien. Maar wanneer iemand bij nacht loopt, stoot hij zich, omdat het licht niet in hem is. Zo sprak hij, en daarna zeide hij tot hen: Lazarus, onze vriend, is ingeslapen, maar ik ga daarheen om hem uit die slaap te wekken. De discipelen zeiden dan tot hem: Heere, als hij slaapt, zal hij herstellen? Doch Jezus had het bedoeld van zijn dood. Zij echter meende dat hij het van de rust van de slaap bedoelde. Toen zeide Jezus ronduit tot hen: Lazarus is gestorven. En het verblijdt mij om u dat ik daar niet geweest ben, opdat gij tot geloof komt. Maar laten wij tot hem gaan. Thomas dan, genaamd Didymus, zeide tot zijn discipelen: laten wij ook gaan om met hem te sterven. Toen Jezus dan aankwam, bevond hij dat hij reeds 4 dagen in het graf lag. Betania nu was dicht bij Jeruzalem gelegen, op een afstand van ongeveer 15 stadien. Velen uit de Joden waren tot Martha en Maria gekomen om haar te troosten over haar broeder. Toen nu Martha hoorde dat Jezus kwam, ging zij hem tegemoet. Doch Maria bleef in huis zitten. Martha dan zeide tot Jezus: Heere, indien gij hier geweest waart, zou mijn broeder niet gestorven zijn. Ook nu weet ik dat God u zal geven al wat gij van hem begeert. Jezus zeide tot haar: uw broeder zal opstaan. Martha zeide tot hem: ik weet het, dat hij zal opstaan bij de opstanding ten jongste dagen. Jezus zeide tot haar: ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft, zal leven, ook al is hij gestorven. En ieder die leeft en in mij gelooft, zal eeuwig niet sterven. Zalig zij die Gods woord horen, in hun hart te bewaren en ook ernaar proberen te leven. Amen. Al de weg leidt mij mijn heiland, wat verlangt mijn ziel daarmee. We zingen 2 versen. Lied 18. Zoete troost
als leidraad, als krakker. Het woord dat ons in vreugde en verdriet moet richten. Mogen de woorden van mijn mond en de overleggingen van mijn hart u welgevallen zijn, o Heer en God. Tot lof en eer van uw Zoon Jezus Christus. Halleluja. Amen. Beste mensen, geliefde broers en zusters. De dood is iets vreselijks die ons in dit leven kan overkomen. Vele gelovigen weten niet hoe sterven van hun geliefde op een godsvruchtige manier te verwerken. Ook mensen in de tijd van Jezus Christus hadden het niet moeilijk, hadden het niet makkelijk om de dood te verwerken. In het verhaal van de dood van Lazarus, waar zijn zussen Martha en Maria zeer verdrietig om zij heen gaan. Martha kon bijna niet geloven dat haar broer er niet meer was. De 4 dagen na zijn dood leken een grote waas van rouw, bezoekers en blijken van medeleven. En ook Jezus kwam om zijn medeleven te betuigen. Want Lazarus was zijn beste vriend. En er ontstond een gesprek tussen Jezus Christus en Martha, een van de zussen van Lazarus. En toen Martha Jezus zag, bracht ze onder woorden wat haar en Maria al dagen dwars zat. En Martha zei, Heer, indien gij hier gewaard of geweest zou zijn, zou mijn broeder niet sterven. En meteen zei Jezus tegen haar, om haar geloof te versterken, uw broer zal opstaan. Maar Martha, doordat ze zodanig in de band van de dood van haar broer was, begreep ze niet wat Jezus haar duidelijk wilde maken. Want zij dacht dat Jezus het had over de opstanding, de opstanding van de laatste dagen. Laatste dag. De opstanding peminanga je ook toe. Zij bribi in Masra Jezus. Bisa koko toe. Dus zij dacht dat het daarom ging. Maar broers en zusters, Jezus zei iets onvergetelijks. Iets dat ook vandaag voor u en ik weggelegd is. Iets dat u en ik moeten weten vandaag aan de dag. Jezus zegt, ik ben de opstanding en het leven. Wie in mij gelooft zal leven, ook al is hij gestorven. En een ieder die leeft, let u op wat hij zegt. En een ieder die leeft en in mij gelooft, zal in eeuwigheid niet sterven. Gelooft u dat? Jezus hemzelf is hier aan de woord. En Jezus vroeg Martha, geloof gij dit? Jezus stelde haar vragen om haar te laten concentreren op haar geloof in Jezus Christus. En wanneer Jezus zegt, ik ben de opstanding en het leven, wat bedoelt hij dan? Jezus bedoelt daarmee te zeggen dat hij autoriteit heeft over de dood en het leven. Beste mensen, kunt u me volgen?
Jezus wil ons daarmee duidelijk maken dat hij autoriteit heeft over leven en dood. Maar in een man voelt liefde naar dit. Hij wil ons daarmee duidelijk maken dat hij het fundament is van het leven van elk mens. En dat hij ook het fundament is van de dood. Hij leert ons op de tweede plaats dat waarachtig geloof in hem ons eeuwig leven biedt. Bent u met me hier? Hij leert ons dat waarachtig geloof in hem ons eeuwig leven biedt. En als derde leert hij ons om te beseffen dat de dood niet het einde is. Hij leert ons als gelovigen om te beseffen dat de dood niet het einde is van ons leven met God. Bent u hier met mij? De dood is niet het einde van ons leven met God. De kern van dit verhaal, van de dood van Lazarus, de kern van dit verhaal, die opstanding van Lazarus, is een oproep aan u en ik. Een oproep vandaag aan u en ik. Om in Jezus Christus te blijven geloven en in hem volledig te vertrouwen. Die oproep is een oproep voor u en ik. Ik ben de opstanding in het leven. Wie in mij gelooft zijn leven, ook al is hij gestorven. Is een oproep voor u en ik om te weten dat we in hem moeten blijven geloven. Want die akisa boskopu anogo direct. Anogo direct dat hij eigenlijk asikiwa no. Hij zegt het in het woord. Hij zegt, die dood van Lazarus was een teken om God te verheerlijken. Was een teken om duidelijk te maken dat hij de macht heeft over leven en dood. En wie gelooft, heeft verstand samen. Jezus heeft die macht over leven en dood. Hij heeft die autoriteit, hij heeft het gezag over leven en dood. En nu pas begrijp ik waarom in sommige volkeren de ons madere in plaats de dwingt op een zie-fassie, de dwingt op een trabreti-fassie. Laat ik even aan de kant. Want in principe, de ons madere, we zouden niet in die droevige stemming als zodanig moeten zijn. Maar in een stemming van hoop. In een stemming van ai me gwa oso. Ik ga terug naar de hemelse Vader. In die we geloven. Want Paulus zelf zegt het. Paulus zegt, wanneer die aardse tent wordt afgebroken, wij een gebouw in de hemel hebben. De aardstink voor Janagron tapu brokogwe aluswe. Wanneer we geloven, is er voor ons een eeuwig leven daar in de hemel. Maar prijskaartje naar pribi, waka in pribi, naar Masra Jezus. En we kunnen dat zeggen van zuster Olenski. Hoe kan dat vinden? Net in een day, no be holding if I be waka go prani award of gado. Mensen van Saran die hier zitten weten het. Mensen van ik ben die hier zitten weten het. Dabe haswa gwe voor prani da woord of masra. Dan ben je links en dan ben je rechts. Wasan ben de en moest go do a work of masra gado. Op den duur was haar huis zelf één gemeente. Heb ik het fout? En daarom mag u zeggen, uw moeder is te huis geroepen door God hemzelf.
Maar vraag aan karing kon naar ons. En natuurlijk, je mag krijgen. Je mag stoten, omdat hij nog geen moro. Je mag stoten, je mag krijgen. Want Lazarus in een verhaal voor Lazarus, dat je ziet dat Jezus terug kreeg. En waarom huilt Jezus? Jezus was boos op die dood, omdat Jezus nog niet het graf was ingegaan. Dus hij was boos dat dit het doet onder ons. Maar Olenski haswa in Gadogatri. Auroko abe sapgado. En wat er leven geweest is, zo de foto aan Mekki in een liberatie, ligt niet aan ons als mens om haar een etiket op te plakken. Het is God hemzelf. Want de Bijbel leert ons. Oordeel niet. Want met het oordeel waarmee gij oordeelt, zult gij geoordeeld worden. En met de maat waarmee gij mee, zult gij gemeten worden. Een veroordeling. Ik voel dat wat min kunt. Maar dat doet ik een voorbeeld voor één. Dat ben ik klaar. Ik ben een surudati masra. Ik ben een surudati ja. En we mogen zeggen, ze is ontslapen in de Heer. Ze is ontslapen in de Heer. En dat mag voor u een waardevol iets zijn. En ik zei het gisteravond. Agado libi, anu libi zuinig. Anu libi zuinig. Anu libi zodanig dat het jatras bakoit zijn. Vandaag aan de dag leven wij. We kunnen het voorbeeld van haar overnemen. Hoe leven wij? Leven wij om God te behagen? Of leven wij voor wakker naar de contre baka? Leven wij in die overtuiging dat God ons metgezel is? Leven wij? Ik ben hier om mensen te beschuldigen. Maar wanneer ik preek met jou, afini van boskop of massa. Zij is voor ons een voorbeeld voor ons. Ze is voor ons een voorbeeld. Din kadon amoro Zwitserland die de. Amoro Zwitserland. Want met dat was dan altijd. Te pot aan no to jeng. Te pot aan sansai kwisi jeng. En hij pot en via Facebook. En hij pot en. Maar if je hebt een bon compère, of je denkt dat je een bon compère, je praktijk dat je voor territorie. En if you want something, if you have no one smart, you make pro die faro. Ze is voor ons een voorbeeld. Ze heeft die kinderen. En die breekt het dat zo'n takje van. Mi imagine een Bijbel. Want voor Galo, want Trasani, no ben desa wa mama kan die een pichi. Dan Gado. Vooral vandaag aan de dag. Laten we onze ogen openslaan en loeken wat er gebeurt in de wereld. Want if alle mama volgen voetspoor voor één, dan komt het goed, ja. Dan komt het goed. We laten onze kinderen aan ons slot open, daar komt die jassa spoed aan de passie. Ja, no. Zij is een voorbeeld voor ons. Familie Olenski, wij naden, broers, zussen, kinderen, kleinkinderen, allemaal. Ze heeft haar strijd gestreden op deze dag. En weet u wat voor strijd ze gestreden heeft? Hij wil zeggen, als strijd voor geloof. Een worstel om te blijven bij haar Heer en Heiland. Want zeker moment die ben zade twee sokto weer konen act.
maar worstel voor die naar troon. En we mogen haar leggen vandaag aan de schoot der aarde. Opdat God haar te zijn tijd zo let voor een beetje Lazarus, dat zij ook een plaats mag bemachten in Gods schoot. Dat is alleen voor ons nogmaals, maar dat mag wel. Beste van u, mag u God mag u sterkte doen. En mag u zeggen, dus dat soort van dat ik kan voorbeeld voor mama ook. Of soort van denkbaar in een voetspoor voor moeder. Maar zal ik u allemaal naar papa? Dus om het vast te krijgen. Is om het niet te dienen, om het te vermijden. Want ze heeft een kostbaar talent voor je boek en haar gelaten. En dat is Christus dienen. En ja, kwam wat doen. Agadolibi is not easy. But it is good. En makkelijk, maar waardig. En deel ding. En dat is reden om te passen in stand. En ik heb begrepen na de laatste leven dat haar woorden waren. Dat haar weer een Chicago. En een Chicago. Als een Chicago. En dat geloof is zo gestorven. Laat dat voor u een hoop zijn. Laat dat voor uw troost zijn. Laat dat voor uw hoofd zijn om te zeggen, ze is bij haar Heer en Heiland. Halleluja. Amen. Ieder uur, ieder stap brengt ons nader bij de grens van leven en dood. Lied 14. Vader, we hebben naar uw woord geluisterd. Uw woord dat ons oproept om in uw Zoon Jezus Christus onze hoop, onze vertrouwen te stellen. Uw Zoon leert ons dat indien we geloven, wij ook zullen leven.
we met u zullen leven, ook al zijn we gestorven. Heer, we danken u voor die oproep. We danken u voor die houvast aan ons gegeven als gelovigen. Maar Heer, wat ik bid, is dat wij mogen blijven wandelen in het licht van. Dat we in de voetsporen, o mijn Vader, van zuster Olensky mogen treden. Om dicht bij God te zijn. Om God uit te dragen. Om ambassadeur te zijn van God in deze wereld. Om het licht te zijn, o God. Om zout der aarde te zijn in dit leven. Heer, help ons. Want we kunnen het niet uit onszelf. Maar we hebben geleerd, Heer, dat wanneer we geloven, waarachtig geloven, dat er voor ons eeuwig leven is weggelegd. Heer, we danken u voor wat zuster Olensky heeft mogen betekenen voor kinderen. Voor broers, zussen, kleinkinderen, nichten, neefjes. Maar ook voor mensen. Ook voor broeders en zusters. Wat ze heeft mogen betekenen als mens. Heer, we bidden dat u voor haar geen rechter, maar een zaligmaker mag zijn. We vragen u om haar ziel de volkomen rust te geven, Heer. Hemelse Vader, we leggen de nabestaanden in uw hand. We bidden dat ze elkaar mogen omarmen. We bidden dat ze elkaar mogen ondersteunen. We bidden dat ze tot kracht en steun mogen zijn voor elkaar. Kom in ons midden, Heer, doorwaai ons met de geest. En mogen wanneer we van hier gaan, dat licht van u ons steeds nabij zijn. Heer, de tranen zullen er zijn. De herinnering aan moeder, aan zus, aan oma. Heer, aan tante zal er blijven zijn. Het gemis zal voelbaar zijn. Maar Heer, u zal troosten en u zal kracht geven. Hemelse Vader, we leggen dit alles in uw handen. In geloof, Heer, dat ook wanneer we van hier gaan, dat u met ons zal gaan. Dat u ons zal leiden en dat u ons zal brengen. Zo bidden en vragen wij u. In naam van God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. Amen. Wij zingen met elkaar van tezamen. 3. Het was op een dag bij het meer. Simon Petrus was druk in het meer. En de mensen die nog geen afscheid hebben genomen, krijgen de gelegenheid om dat niet te doen. Ga je mee?
Wat de toekomst brengen mogen, mij geleiden, heren, aan 12. Lied 26. God van trouw, 28. Eeuwige
mag ik de familie vragen om de laatste afscheid te nemen. En wanneer de familie dat doet, dan zingen wij lied 17. U zij de glorie opgestane Heer. Mag ik de familie vragen laatste afscheid te nemen? Alle twee kanten.
Bootsman brengt haar dan de zee. Brengt haar dan de zee. Bootsman brengt haar dan de zee. Jezus is raken en wacht die u. Bootsman brengt haar dan de zee. Ja, deze gezegd. Nee, ano ba? Wat is dat? Yung regelen om te... Waar is ze? Maak naar buiten. Nama palem adego, nama palem adego, Alle kracht zit boven. Alle kracht zit Adesso anzi il code e becco.